komen en ook of er daarmee dus ook draagvlak zou zijn voor deze aanbevelingen vanuit de werkgroep. Zijn er mensen die daar een vraag over willen stellen of iets over willen zeggen? Ik heb goed om mij heen gekeken en ik zie geen handen, zelfs geen vingers de lucht ingaan. Dus dat betekent dat is eigenlijk een soort stilzwijgend applaus voor wat de heer De Koer net heeft teruggekoppeld uit de werkgroep. En dat betekent dat we dat markeren en verder gaan met de tweede groep. En die heeft gesproken over de financiële sector en economische hervormingen. Die deed dat in de zaal naast het restaurant. Ik heb daar een stuk van meegekregen. Ik weet alleen even niet wie daar dan de terugkoppeling van deed. Ik weet dat de heer Santos do Nascimento de voorzitter was. Ik zie dat de heer Mansour daar de terugkoppeling gaat doen. Meneer Mansour, gaat u gang. Dank u, voorzitter. The first point of discussion was access to the financial sector. The Caribbean islands are considered high risk, which imposes on some of us the highest compliance and reporting burdens in the world. The St. Martin delegation diligently pointed out that although we are considered high risk, the amount of money deposited into our banking systems kept offshore is minimal. Whereas Caribbean corporate structures have been popular, most of the funds associated with these structures are actually deposited in European jurisdictions such as Luxembourg and Liechtenstein. The Know Your Customer and other compliance procedures have made access to the financial system costly, difficult, and lengthy for both natural persons and other legal entities. The same individual, for the same transaction, may have to carry out 4 duplicate compliance procedures with, for example, a real estate company, law firm, notary, and bank. They increase the cost of doing business and decrease the competitiveness of our economies. There is also no equivalent of the Autoriteit Financiële Markt, and sadly, our citizens are subject to predatory lending and abuse from financial institutions and other creditors. In Aruba, there's a case of a certain bank repeatedly sending foreclosed properties to auction at enormous costs within relatively short periods so that the customer ultimately loses all value and then reselling the properties to bank associates. St. Martin remarked that they share a central bank with Curaçao, and this common entity oftentimes does not pay enough attention to its smaller jurisdiction. Curaçao brought forward concerns about the privacy of their citizens and corporations, since much of the information related to their central bank will be transferred from the Central Bank of to the Central Bank of the Netherlands, based on the Landspakket for Curaçao. Another concern is our respective tax regimes. St. Martin currently has the highest profits tax in the region at 34.5%, whereas most of its neighbors do not have any corporate tax. Aruba has one of the highest personal income tax rates in the world, whereas following World War II, most of the islands copy-pasted the Dutch fiscal regime. It has not been workable for our small island economies. St. Martin also registered its concerns about the ability of its people to afford the land tax proposed in the Landspakket. Access to e-commerce through online payment systems is non-existent in St. Martin and too costly in Aruba for entrepreneurs and the self-employed. Contrary to French Saint-Martin, who can easily open accounts and enjoy access to online payment systems such as PayPal, another issue in St. Martin is facing is not being listed as a country on sites such as Upwork. The lack of registrations means that St. Martin professionals are unable to correctly register for remote working opportunities. Our Dutch colleagues brought forward 4 points of concern in the Netherlands. The first is housing. There's a shortage of housing units, and it is too costly for many in the population, thereby creating a wealth divide. The inventory of rentals has also decreased. Mr. Mansour? Yes. I'm sorry to interrupt you, but I think this is almost not just a summary, but more like okay, I'll try and be brief. Of the things that have been discussed. Yes. So what we're most interested in, of course, is what the recommendations are. Yes. So areas of concern, I'll just give them: housing, environment, pollution, and labor market distortion by undocumented populations. The solutions we brought forward was that there's a law in the Tweede Kamer guaranteeing a Dutch bank account to every Dutch citizen. This would be of enormous benefit to the residents of the Dutch Caribbean, especially Aruba and St. Martin, where we lack access to payment facilities such as PayPal. Either expanding the scope of the AFM to the Dutch Caribbean or jointly creating such an authority for consumer protection. Include Aruba, Curaçao, and St. Martin in investments in upgrading the broadband networks of the BES islands, thereby reducing costs and improving the quality of the networks through i.e. increased connection speeds. Increased access, participation, and ratification for Aruba, Curaçao, and St. Martin in international treaties, taxation agreements, and trade agreements of the Dutch government or the Netherlands or European Netherlands.
and joint investment in connectivity between the islands and the islands between the islands and the region, such as support within the kingdoms for small airlines such as Winair and DV Air. Thank you. Can you repeat that last part about Yes. the airlines? So the solution is joint investment in connectivity between the islands and the region. And that can happen through support of small airlines such as Winair, DV Air. Oké, thank you very much. Ik probeer het even ook vanuit Engels te vertalen naar wat voor aanbevelingen dat zouden kunnen zijn. Ik kan me voorstellen dat het punt wat u benoemde over de toegang tot het financiële systeem van PayPal en betalingsdiensten tot bankrekeningen, dat het verzoek zou kunnen zijn om de regering te vragen te kijken hoe toegang tot het financiële systeem, het investeringsklimaat in de Caribisch deel van het Koninkrijk zou kunnen verbeteren. En welke mogelijkheden daarvoor bestaan? Zou ik het zo mogen samenvatten, het eerste punt wat u maakte? Yes. En tweede is dan het inventariseren van, ik weet niet of dat is geloof ik ook in een andere groep besproken, waar ik toevallig was aangesloten. Dus misschien komt daar ook een aanbeveling uit, maar ten aanzien van het verdragennetwerk van Nederland en hoe dat zich verhoudt tot het investeringsklimaat van het Caribisch deel van het Koninkrijk. Maar misschien wacht ik even op wat er uit die andere deelgroep is gekomen, om te kijken of we daar een punt van maken. Ten aanzien van de luchtvaartmaatschappij zou eigenlijk van gezamenlijk eigenaarschap was de aanbeveling van de deelgroep. En dan is even de vraag of, want op zich voor Winair geldt dat Sint Maarten en Nederland daar allebei aandeelhouder van zijn. Ik weet eerlijk gezegd niet hoe dat bij DV Air zit, volgens mij is dat een privaat bedrijf. Dus ik weet even niet hoe we dat op dit moment tot een aanbeveling kunnen maken, maar we kunnen wel even dat punt markeren en kijken hoe daar nog op gereageerd wordt. En dat kunnen we mee terugnemen naar de delegaties. Dan, minister Mansour. Of the solutions, I think you forgot expanding the scope of the AFM to the Caribbean. So we have a consumer protection and financial services. And I think the Dutch government helped KLM, which is also a private company. So I think that's where the correlation is with DV Air and Winair. And then, and through that can support joint connectivity, so better access between the islands and the region. Ja, ik heb hier toevallig nog iets zelf mee gedaan, omdat de Winair is mede ook vanwege een noodkrediet vanuit de Nederlandse regering overeind gehouden vanwege de coronacrisis. Expanding the scope of de Autoriteit Financiële Markten, oftewel eigenlijk vragen naar de mogelijkheid of wat de voordelen zouden zijn en wat de mogelijkheden zouden zijn om de Autoriteit Financiële Markten ook in te zetten in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Or duplicating such authority in the Caribbean. Juist, of het opzetten van een Autoriteit Financiële Markten, wat waarschijnlijk logischer is voor de Caribische landen en het Koninkrijk. Goed, dank voor deze concrete suggesties. Ik ga eens even kijken hoe daarop gereageerd wordt en of mensen daar vragen of opmerkingen bij hebben. Ik zag in ieder geval al de voorzitter van de groep, de heer Santos de Nascimento, die ook iets wilde zeggen. Maar zijn er nog anderen die het woord willen voeren hierover? Nee, dan... Ja, ik zie mevrouw Lopez-Tromp. Dan ga ik eerst naar meneer Santos de Nascimento en daarna naar zijn buurvrouw. Omdat er zoveel gezegd is in een hele korte tijd, een paar dingetjes die toch aangeven waar het om gaat. De cost of doing business, de ease of doing business en ook de connectie tussen de Caribische eilanden. Daar ligt zeg maar de grote nadruk in het hele verhaal. Ja. Ja, dus dat is de rationale achter de punten die zijn ingebracht, ook inclusief de connectiviteit, gelder. Mevrouw Lopez-Tromp, gaat u gang. Dank u wel. Ik vond die hele opsomming juist interessant. Ik had even gehoord over public housing. Of ik daar nou iets meer over kan horen, wat de groep over heeft gehad over het onderwerp. Dit is de groep die gesproken over de financiële sector en economische hervormingen. En u vraagt ze of public housing ook is langsgekomen. So I'm going to defer that to Laura of GroenLinks. Mevrouw Bromet. Ja, dat was een punt dat wij ingebracht hebben over de economische situatie in Nederland, waarin we vertelden dat de huizenprijzen heel snel stijgen,
dat er een tekort is aan woningen, eigenlijk over de hele range. Maar dat het verschil tussen de haves en de haves not steeds groter wordt. Want als je een huis hebt, kun je het verkopen. Maar als je geen huis hebt, kun je niet een huis kopen omdat de huizenprijzen steeds verder stijgen. En we hebben het daarover gehad, ook iets van bijvoorbeeld met Airbnb, wat ook op diverse eilanden een rol speelt als het gaat over de beschikbaarheid van woningen. Oké, helder. Dank. Is daarmee de vraag van mevrouw Lopez-Tromp is beantwoord. Dan kunnen wij verder met veel dank aan de heer Santos do Nascimento en de heer Mansour voor de terugkoppeling. Met groep 3, en die heeft gesproken over de kosten en effectiviteit publieke sector en onderwijs. Werd voorgezeten door de heer Todé. Kijk even wie daar de terugkoppeling, dat is de heer Todé. Meneer Todé, gaat u gang. Dank u wel, voorzitter. Onze groep had over de bevordering, samenwerking, uitvoering, landspakketten, kosten en effectiviteit publieke sector en onderwijs. We hadden eerst kunnen praten over de landspakketten algemeen. Dus Meneer Todé, zou u iets dichter bij de microfoon kunnen praten? Dan bent u nog net wat beter te verstaan. Hallo? Ja, nu wel, hè? Oké, dank u wel, voorzitter. Dus we hebben gesproken over de landspakketten in het algemeen. De bepaalde punten zijn hier uitgekomen. De manier waarop is gestart met het traject van de onderwijswet, CHE, OGO en later COGO, is niet in goede aarde gevallen in de landen Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Sommige onderwerpen die in de landspakketten zijn opgenomen, reflecteren niet de cultuur op de eilanden. Er bestaat huiver en twijfel of de effecten van de landspakketten op de lange termijn tot werkbare situaties zal leiden. In ieder geval is men op de eilanden benieuwd wat het resultaat zal zijn van de afspraken in de landspakketten in de toekomst. Er lijkt soms een gebrek te zijn aan coördinatie van de verschillende thema's zoals die zijn opgenomen in de landenpakket. Als voorbeeld wordt genoemd dat de overheid moet inkorten in het ambtelijk apparaat, maar daartegenover wordt gesteld dat meer beleid moet worden gemaakt. Soortgelijke situaties komen ook voor het thema onderwijs. In de landspakketten is geen rekening gehouden met sociale problematiek. Er is geen sociaal pakket opgenomen in de landspakket. De uitvoering van de landspakket is begonnen met een analyse en het zit nu in een analysefase. Voor wat betreft onderwijs, die punten hebben we opgenomen. Het onderwijs op Curaçao is buitengewoon zorgelijk. Zonder fikse investeringen en hervormingen zal het onderwijs geen perspectief kunnen bieden aan jongeren. De vraag hierbij opkomt is dan ook, redt het land het alleen om de hervormingen door te voeren? Of moet het onderwijs verhoogd worden naar een rijksaangelegenheid? Op Bonaire was er ook sprake van een zorgelijke situatie. Deze situatie is sterk verbeterd door investeringen vanuit Nederland. Niettemin blijft het ook belangrijk om te blijven kijken naar de inhoud van het onderwijs. Aspecten zoals cultuur en nation building kunnen niet zonder meer buiten het onderwijs gelaten worden. Een ander probleem is het ontbreken van aansluiting van het onderwijs op de vraag op de arbeidsmarkt. Daar komt bij de aansluiting van het onderwijssysteem op de vervolgopleidingen in het buitenland. Aruba mist veel regelgeving in het onderwijs. Men is voornemen om het onderwijs geheel te digitaliseren. Maar dit kost heel veel kapitaal. Dat kapitaal is op dit moment ook niet beschikbaar. Ook de instructietaal vormt een probleem. Op Sint Maarten bijvoorbeeld is 80% van de scholen in het Engels. Wet en regelgeving
binnen het bestuur is in het Nederlands. Dus de ambtenaren moeten Nederlands kunnen beheersen om zijn werk te kunnen doen. Aan de andere kant is het ook een realiteit dat veel jongeren de voorkeur geven aan Engels. Ze zijn zelf vaak niet gemotiveerd voor het onderwijs in het Nederlands. Veel jongeren die in het buitenland gaan studeren, keren na hun studie niet terug om allerlei redenen. Het gevolg hiervan is een brain drain. Dus daar kom ik bij de conclusie, meneer de voorzitter. Er moet voor een langere termijn een analyse worden gedaan van de positie van de jongeren als je het onderwijs verheft naar een koninkrijksaangelegenheid. Indien onderwijs een koninkrijksaangelegenheid wordt, zullen sneller veel meer financiële middelen hiervoor worden vrijgemaakt voor de landen in het Caribisch gebied. In de tussentijd moet ook een noodplan komen voor de acute problemen waarbij de hoogste noden worden aangepakt en opgelost. Tot zover, meneer de voorzitter. Dank u. Dank u wel. Sorry. Ik mis nog een punt. Nee, gaat u De gang. publieke sector. Mijn excuses ervoor. De publieke sector, ja. Voor Aruba geldt dat het ambtelijk apparaat relatief groot is in verhouding met de overige landen. Hiervoor worden diverse oorzaken genoemd, waaronder ook verschuivingen binnen het apparaat bij wisseling van de politiek en de structuur van het ambtelijk apparaat. In 2018 is tussen Aruba en Nederland een akkoord gesloten om te komen tot verkleining van het ambtelijk apparaat. Daar is goed uitvoering aan gegeven. Curaçao is een VVU-traject, een vervroegd pensioen, ingesteld om het apparaat te verkleinen. Dit brengt ook problemen met zich mee, omdat de vakante plaatsen, met name in het onderwijs, niet kunnen worden opgevuld. Digitalisering van de overheid zal op termijn leiden tot kostenbesparing, maar de investeringen hiervoor zijn ook vanteus. Men realiseert zich dat vooruitgang en effectiviteit is te boeken. Maar vanwege de kleinschaligheid is een hele omslag niet realistisch. Waar zouden overtollige ambtenaren naartoe moeten? Uiteindelijk worden ze toch een last voor de overheid. Dus conclusie, bij hervormingen binnen de publieke sector moet rekening worden gehouden met de weerslag op de uitvoering van de andere taken. Zoals taken die in het landspakket zijn opgenomen, goede coördinatie is hier op zijn plaats. Per land moet met maatwerk die realistisch en haalbaar is worden gewerkt. Ook de effecten tussen de landen onderling moet daarin worden meegenomen om te voorkomen dat professionals uit het apparaat stappen om hetzij in andere landen, hetzij in de particuliere sector aan de slag te gaan. Dit is het, meneer de voorzitter. Ik dank u. Dank u wel. Even kijken, ten aanzien van het onderwijs hebben we de analyse gehoord over de zorgelijke situatie die u schetste over Curaçao en Sint Maarten ten aanzien van de uitdagingen over het verhouding bestuur en de talen. Ik beluister eigenlijk zo dat de aanbeveling van de werkgroep is om de vraag of onderwijs een koninkrijksaangelegenheid zou moeten zijn om die te gaan betrekken bij de uitvoering van de motie van Raak. Aangezien die immers vraagt om ook breder te gaan kijken naar de verhouding tussen landstaken en rijkstaken. Dus dan zou dat de aanbeveling kunnen zijn. Ten aanzien van de publieke sector, nou, dat was een analyse natuurlijk over de uitdagingen die ook het construct met de VVU met zich meebrengt. Maar daar zit op dit moment nog geen aanbeveling voor het IPCO als geheel bij.
als ik het zo goed heb samengevat, dan ga ik eventjes kijken of er Nou, toch vragen en opmerkingen Toch zijn. een aanvulling van Ja. mevrouw de... Nee, we gaan het zeker. Ik ga iedereen het woord geven hoor, die dat nu vraagt. Ik zag mevrouw Lopez-Tromp en de heer John. Dus even kijken of er nog anderen zijn die de heer Santos do Nascimento. Nou, dat was het in ieder geval voor wat betreft de Arubaanse delegatie. Ik zie de heer Calmes. Ik zag mevrouw Lopez-Tromp wilde geloof ik iets aanvullen. Die was er waarschijnlijk bij. Gaat u gang. Hi, een correctie. In ieder geval tijdens Aruba hebben we niet naar voren gebracht dat onderwijs een koninkrijksaangelegenheid zou moeten worden. Nee, dat is ook niet wat ik net samenvatte. Wat ik samenvatte was om dat te betrekken bij het werk van de commissie van Raak. En overigens zijn er natuurlijk, en Aruba is daar het beste voorbeeld van, veel rijkswetten die desondanks niet het gehele Rijk beslaan. Immers heeft Aruba vanwege de status aparte in meerdere gevallen een opt-out ten aanzien van rijkswetten waar de andere 3 landen wel weer onderdeel van uitmaken. Dus ik snap dat punt waarvan akte. Ik kijk even naar de heer Santos do Nascimento. Nou, met de vraag van Marisol is mijn vraag eigenlijk ook beantwoord. We zijn natuurlijk wel voor het inventariseren van wat we kunnen, wat we niet kunnen. We kijken naar mogelijkheden voor samenwerking. En daar past maatwerk bij, maar ik denk dat vooral zoiets als onderwijs, die echt ook je identiteit raakt, dat het belangrijk is dat het ook uiteindelijk de verantwoordelijkheid van de landen zelf zou moeten zijn. In ieder geval voor Aruba. Dank u wel. Dank u wel, meneer John. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, ik was onderdeel van de werkgroep en ik herken niet echt de conclusies en aanbevelingen. En ik wil dat toch ook op, zoals mevrouw Lopez-Tromp aangaf en de heer Santos do Nascimento. We hebben het gehad over maatwerk, samenwerking inderdaad. We zijn bereid om samen te werken op heel veel gebieden. Maar ik denk dat de commissie van Raak, zoals u dat aangaf, voorzitter, reeds in de motie de doel van de commissie duidelijk is. Dus ik denk niet dat wij vanuit het IPCO, althans voor dit onderwerp, dat is absoluut niet naar voren gekomen tijdens onze werkgroep in ieder geval, dat we de commissie moeten gaan instrueren om te kijken, als het wenselijk is, dat onderwijs een koninkrijksaangelegenheid moet worden of niet. Nou, dat is een vrij duidelijk signaal vanuit meerdere kanten van de delegatie van Aruba. Dus dan is denk ik even de vraag, is dat iets waarvan de andere landen nog wel zeggen? Daar kunnen we naar kijken of zouden we dat überhaupt weg moeten laten. Dat bepaalt ook even wat mevrouw MP Heidegger zegt en wat ik vanuit Curaçao verder hoor. Mevrouw Heidegger. Yes, just a correction as well. I think it was miscommunicated. My statement was mainly that we would need assistance to rebuild our educational system, not to just exactly what she's saying. So I think it was misunderstood that St. Martin as well would like to go that route, but it was mainly to work together. So not to discuss whether to make it a kingdom Right. responsibility, just to leave it to the countries. Yes. Okay. But of course, to work together to build it. And that working together, what would that entail? No, well, we would need, I mentioned, I think it was in between that we would need Stern to help consult certain areas wherever the deficiencies are, maybe to build the underways and so on, but not in totality, but wherever it's needed, wherever Holland can provide Stern with financially too, because that's where we're going to need assistance, where that is concerned, but we would have to really start the process and discuss that thoroughly. Right, meneer Kalmes. Het moest bij de vierde punt eigenlijk, sorry. Wat zei je? Het moest bij de volgende punt eigenlijk, sorry. Oh ja, nee, helemaal goed. Dan houden we die vast. De heer Rozenmuller. Nou, heel kort in aansluiting op collega Todé die de verslaglegging deed. Kijk, er is wel over gesproken en er zijn misschien verschillende appreciaties over. Die hebben wij ook niet. Daar hebben we nog niet het begin van een definitief idee over. Maar we weten wel dat er hier en daar over gesproken is. En dan is het niet onaardig om eens uit te zoeken wat het nou wellicht zou kunnen betekenen in een situatie waarin in het ene land misschien sterker dan in het andere land
er forse uitdagingen zijn op het terrein van het onderwijs. Het was niet meer dan dat en ook niet minder. En zo heb ik het ook van collega Todé begrepen. Dus nou ja, we moeten kijken of we dat op een bepaalde manier zouden kunnen opnemen, die ook recht doet aan datgene wat de laatstgenoemde collega's vanuit Sint Maarten en Aruba ook gezegd hebben. Want dat is natuurlijk ook fair. Check, dan zetten we daar een streep onder en dat brengt ons dan bij... Ik zie mevrouw William nog even op dit punt iets willen zeggen. Kijk, er zijn er nog anderen die nog iets hierover willen zeggen, want daarna wil ik dit punt afronden. Mevrouw Buiten en nog. Dan krijgen mevrouw William en mevrouw Buiten nog, mevrouw McWilliam en mevrouw Buiten nog het woord. Mevrouw McWilliam, gaat u gang. Dankjewel, meneer de voorzitter. Ja, het is duidelijk. Ik was ook een beetje geschrokken, maar het is verduidelijk dat het niet ging om het onderwijs een rijksaangelegenheid te maken, maar dat ieder land zich verantwoordelijkheid moet nemen en natuurlijk met elkaar samenwerken. Maar mijn vraag is, wat is er naar voren gekomen dat op het gebied van onderwijs, volgens in die commissie, samen op het niveau van Rijk kunnen realiseren door samenwerking? Is iets naar voren gekomen of was het gewoon er is een statement gemaakt om te gaan onderzoeken hoe ver mogelijk het is te realiseren? Of is er geen enkele voorstellen naar voren gekomen? Heldere vraag. Dat was eigenlijk de vraag die ik net aan mevrouw Heiliger inderdaad stelde. Mevrouw Buiten. Meneer de voorzitter, ja. Misschien heb ik een suggestie. Ik weet niet of het naar voren is gekomen, maar bijvoorbeeld zomerscholen. Zomerscholen is iets dat ik weet dat in Nederland verschillende scholen al subsidie hiervoor vragen voor kinderen die achterblijven door sociale achterstand. Maar we weten nu ook met COVID dat scholen subsidie hebben gevraagd om deze kinderen bij te spijkeren. En ik zou zeker vragen om vanuit IPCO en de delegatie van Nederland om verder onderzoek op de eilanden ook subsidie kunnen krijgen om de kinderen te helpen die het meest nodig hebben vanuit de subsidiefonds van zomerscholen. Ik kan me voorstellen dat er nu mensen denken van enerzijds niet het idee van we gaan kijken naar die koninkrijkstaak, anderzijds wel het Nationaal Programma Onderwijs waar dit over gaat van toepassing verklaren op het hele koninkrijk. Dat zijn natuurlijk dingen die misschien wat schuwen. Mevrouw Roosmuller wilde daar iets over zeggen. Ja, kijk, zonder de discussie helemaal over te willen doen, want dat hoeft nu niet en het zou te veel tijd innemen, is het zo dat, laat ik een voorbeeld geven. De enige middelbare school hier op Bonaire krijgt 2,6 miljoen euro in het kader van het Nationaal Programma Onderwijs om achterstanden in te halen als gevolg van COVID. De landen krijgen niks, omdat de simpele redenering van Nederland is, onderwijs is een aangelegenheid en verantwoordelijkheid van de landen. Dus de landen moeten dat probleem zelf oplossen. En de vraag die wij met elkaar in algemene zin even aan de orde gesteld hebben, dat is, en dat kan ook een verschillend antwoord zijn per land, is de situatie in het onderwijs nou van die aard dat je de problematiek en de uitdagingen die dat met al zijn gevolgen die dat heeft als land kunt oplossen? Of moet je elkaar daarin toch veel meer bijstaan op welke manier dan ook, zeg maar. En nou ja, dat is aan de orde geweest. Duidelijk. Helder. Mevrouw Buiten. Ja, ik denk dat dat klopt, voorzitter, zoals Paul dat nog samenvat. Ik denk dat de kern van de discussie is dat de urgentie met betrekking tot onderwijs nadrukkelijk is onderschreven. En dat inderdaad de basis vormt voor samenwerking. Het tweede punt wat heel nadrukkelijk ook is gezegd, is dat er per land, per Caribisch land, sprake moet zijn van maatwerk. En dat het als het gaat om het risico van de landspakketten, dat het wellicht wordt vertaald als eenheidsworsten en dat dat misschien geen recht doet aan de specifieke, bijzondere situatie van Curaçao, respectievelijk Aruba en Sint Maarten. Dus maatwerk, belangrijke boodschap om mee te geven in het kader van de discussie van de landspakketten en zeker de bevestiging van de urgentie die bevestigt dat samenwerking en capaciteitsversterking nodig is om de basiskwaliteit van het onderwijsstelsel
te versterken. Dus dat wil ik inderdaad nog aangeven. Volgens mij was dat het belangrijkste onderdeel van de discussie en wat we mee kunnen geven in de terugkoppeling. De urgentie en het maatwerk. Ik kijk even of de heer Todé nog iets wil zeggen of dat wat hem betreft de vragen goed beantwoord zijn zo. Nee, het is helder met de antwoorden en de opmerkingen van de andere collega's. Het is helder. Helemaal goed. Dank aan de heer Todé voor zowel het voorzitterschap als de terugkoppeling. En dat brengt ons bij groep 4, financieel beheer en belastingen. Dat was de groep die is voorgezet door mevrouw Kuiken. Ja, dat was nodig En omdat ook de de heer terugkoppeling. Wever eigenlijk zou voorzitten, maar die ging meteen helemaal los op de inhoud en dat is goed. We hebben een goed gesprek gehad. Even te beginnen bij de belastingen. Nou ja, toch gewoon feitelijke weergave van hoe het ging. Even te beginnen bij de belastingen. Daar hebben we eerst vooral stilgestaan bij de belastingsverdragen en de handelstoegangen die Nederland geniet en de landen in mindere mate. Dus er zijn een aantal voorbeelden van gewisseld. Wij moesten concluderen dat onze kennis niet zo ver reikt om exact te weten hoe dat precies in elkaar zit. En daarom hebben wij in ieder geval de handreiking gedaan om onze regering te bevragen over hoe zit het nu precies met de belasting- en handelsverdragen. En zit daar ruimte in om daar als landen in te kunnen profiteren om elkaar economisch te kunnen versterken. We hebben het ook gehad in het kader van financieel beheer over belastinginning. Ook omdat wij natuurlijk veel daarover spreken, ook in het kader van landspakketten en financiële steun. De landen verzekerden ons dat belastinginning voor hun een grote prioriteit is. Maar ze erkennen wel dat het moeilijk is, deels omdat de Belastingdienst complex is georganiseerd. De belastingssystemen ook niet altijd eenvoudig zijn en ze eigenlijk onvoldoende kennis en kunde en uitvoeringskracht hebben om dat ook op een snelle en goede manier te realiseren. En dat laatste, behoefte aan kennis, kunde en ondersteuning blijven wisselen, werd zeer op prijs gesteld. En we hebben ook afgesproken om elkaar informeel en formeel ook te blijven informeren. Hoe loopt dat nou, ook op het moment dat wij discussies hebben. Overigens, die complexiteit en uitvoeringsproblemen hebben wij ook aan ons deel van de oceaan. Dus daar was ook een grote mate van erkenning. Voor de rest niet echt concrete zaken over afgesproken, maar vooral elkaar blijven informeren en meenemen in processen en onderwerpen die daar spelen. Dan was er bijvoorbeeld een klein, we hebben verder gewoon ook kennis uitgewisseld onderling, omdat we weer een nieuwe groep zijn, nog niet iedereen ook exact allemaal zaken verstand heeft, maar er was ook nog een klein bezoek. Bijvoorbeeld om te kijken de doorrekeningen van het verkiezingsprogramma, wat in Nederland gebruikelijk is, of dat wellicht ook iets voor de landen zou kunnen zijn. Die capaciteit is er niet zozeer op de landen zelf, maar of het Centraal Planbureau, ik moet het goed zeggen, daar wellicht een rol in zou kunnen spelen bij komende verkiezingen. En ook dat hebben wij de bereidheid getoond om onze regering daarop te bevragen. Of dat een optie is en of dat uiteindelijk wenselijk is natuurlijk aan de landen zelf. Maar aan onze kant in ieder geval de bereidheid getoond om dat uit te zoeken. Dat zijn dus volgens mij wat we concreet hebben afgesproken. Maar het was in ieder geval een vruchtbaar gesprek en een gesprek wat uitnodigde om elkaar wederzijds te blijven informeren. Omdat we echt ook nog een hoop op te steken hadden. Zowel op kennisniveau als onderling. Hoe werkt het nu precies en hoe zit het nu precies? Dank aan mevrouw Kuiken. Als ik het goed heb, hoor ik 2 concrete dingen. Dat is de regering vragen over de toegang tot belasting- en handelsverdragen voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. En de vraag in hoeverre dat wenselijk en mogelijk is. En een novum eigenlijk in de geschiedenis van het IPCO. Een vraag stellen aan het CPB of het haalbaar is om een doorrekening van verkiezingsprogramma's bij statenverkiezingen in het Caribisch deel van het Koninkrijk te faciliteren. Check. Goed, dat zijn 2 concrete aanbevelingen. Ik ga even kijken hoe daarop gereageerd wordt vanuit de verschillende delegaties. Of mensen daar nog opmerkingen of vragen bij willen stellen. En dan kunt u nu uw hand opsteken of anders niet voor eeuwig, maar in ieder geval voor het komende uur zwijgen. Even kijken, dat is, ik zie de heer Kalmes, die had dat eerder ook al gemeld. Zie ik verder nog iemand, de heer Van Hattem. Was dat het? Dat was het. Meneer Kalmes, gaat u gang. Ja, de heer de voorzitter, voor die onderdeel financieel beheer wilde de aandacht van de Kamer voor het volgende. Curaçao en Sint Maarten hebben gezamenlijk een centrale bank. En het is onafhankelijk ook.
En we hebben ook de SBTNO, dat is de stichting die handelt met de normeringen van de benoemingen van commissarissen van de Centrale Bank en ook van andere overheidsinstellingen. Ik ben van mening, dat haal ik uit een brief, dat door de staatssecretaris een inbreuk wordt gedaan in die onafhankelijkheid van die Centrale Bank en ook in onze autonomie. En het wordt misbruik gemaakt van de pandemie om dat te doen. Dat kan bevestigen uit een brief van 20 mei 2020, waar de minister-president van Curaçao antwoorden geeft aan de staatssecretaris over voorwaarden die hij voor ons neergelegd had. En enkele van die voorwaarden zijn onder andere inzicht in de huidige kapitaal- en liquiditeitspositie van de belangrijkste financiële instellingen, banken, verzekeraars, pensioenfondsen. Ook zegt hij, Curaçao en de Centrale Bank verschaffen de Nederlandse bank gedetailleerd financiële informaties. Nu gaat het verder nog. Nu zegt het bij punt D, het bestuur van de Centrale Bank dient weer uit ten minste 3 bestuursleden te bestaan die aan de hoogste fit en proper standaard en standaarden van onafhankelijkheid zijn onderworpen. Benoemingen geschied in afstemming met de Nederlandse bank. Ik weet niet wat ze willen zeggen met de fit en proper over de mensen van Curaçao en Sint Maarten. En nog verder gaat het, benoemingen in afstemming met de Nederlandse bank op korte termijn van een voorzitter die voldoet aan de inzake geschiktheid en betrouwbaarheid. En in opdracht van die voorzitter, dus die voorzitter die met de Nederlandse bank afrekening gedaan moet worden, in opdracht van die voorzitter een assessment van het voltallige raad van bestuur ten aanzien van geschiktheid en betrouwbaarheid. Ik wil deze brief sturen, zodat de hele Kamer dit brief krijgt. En ik wil eigenlijk mening weten van andere leden van de Kamer, hoe ze zo'n brief vinden. Het is even een terugkoppeling natuurlijk uit de werkgroepen. Ik denk dat u een heel duidelijk en helder punt heeft gemaakt. Voor iedereen ook die heeft dat thuis ook kunnen beluisteren. Ik weet alleen niet in hoeverre dit in de werkgroep is besproken. Dus laat ik zo meteen even de vraag stellen of dat zo is gepasseerd. En anders dan is uw signaal niet helder dat u graag wil dat dit besproken zou worden. Meneer Van der Burg. Ik moet even kijken in welke groep. Maar ik zat in groep 2, Financiën en Economie. En daar heeft meneer hetzelfde punt ongeveer met vergelijkbare woorden uitgebreid ingebracht. Okay. Er is geen conclusie door de commissie getrokken, of de werkgroep getrokken. Meneer heeft wel dezelfde bijdrage geleverd in onze werkgroep. Helder. Maar zonder dat het bij de werkgroep tot een conclusie heeft geleid. Uitstekend. Nou, dan stel ik voor dat we markeren dat dit is ingebracht door de heer Kalmes, ook hier plenair. En dat we de heer Kalmes inderdaad vragen om die brief te delen, ook met de andere delegaties. En dan geef ik het woord aan de heer Van Hattem. Dank voorzitter. Ik zal met de belangstelling kennis nemen van de brief. Maar mijn vraag ging over die doorrekeningen bij het CPB. Tuurlijk kunnen we het CPB vragen om het door te rekenen, maar als die als antwoord geven, prima, kunnen we doen, maar het kostenplaatje wat er aan hangt, het is misschien niet heel groot, maar wie gaat dat betalen? Ligt dat bij Nederland? Moet dat binnen hun bestaande budget of wordt er vervolgens rekening gestuurd naar de andere landen binnen het Koninkrijk? Dan is het wel belangrijk om daar duidelijkheid over te hebben, want anders dan is het een beetje een... Análisis y opinión, entrevista, pa informar potente tópico, entrevista, objetividad, danos misión y nos visión.